Continuando com outro informe, nosso colega Rosendo Wever sinta na mesa que o Uitzendbureau Tempo Aruba. Nanta explica na banda de medalha arriba impacto que o Uitzendbureau tem arriba a economia de Aruba e algum dia preocupação para que a lei novo que vem na vigor 1 de abril de 2023. A lei novo está percurar para uitzendkrachten tem mais direito. E para ter ponto na estipular arriba papel que indicar na uitzendbureau na den que direção na voorbij e den qual não. Het uitzendwezen heeft een hele belangrijke rol binnen de economie van Aruba. Want het geeft bedrijven ook ruimte om in mindere tijden te investeren. En daarnaast geeft het ook een natuurlijke stroom in de arbeidsmarkt. Want het uitzendwezen is voor veel Arubanen ook een springplank naar een vaste baan. En met name de groep op Aruba die moeite heeft om te participeren in de arbeidsmarkt. We zien vaak op projecten die Tempo heeft bij onze klanten dat wij kandidaten voorstellen die zelfstandig niet aan een baan kunnen komen. En wat wij heel vaak zien is dat deze mensen heel erg gemotiveerd zijn om in zo'n project, bijvoorbeeld een zwangerschapsverlof of ziekteverzuim, om een vaste baan te verdienen. En dat zien we ook aan onze cijfers terug, is dat veel uitzendkrachten uiteindelijk ook bij hetzelfde bedrijf een vaste baan verdienen, het zij op een andere afdeling of in een andere functie. Esse não sempre é o caso, pero Tempo Aruba has tudo possível para motivar esse não sem trabalho. E aqui não para não para back arriba não dois pia. Tempo Aruba te remarcar que não observar algum cambio positivo, tem esse não por motivo of outro não te logo dentro de serviço vast na primeiro instante. Dan zien we toch dat zij opgebloeid zijn, want vaak gaat het om mensen die langer thuis zitten. En we weten allemaal hoe het werkt. Hè? Als je werkeloos bent, je zelfvertrouwen gaat naar beneden. Er komen spanningen in een gezin met alle sociale problematiek van dien. En uiteindelijk zien we dat als mensen participeren in de arbeidsmarkt, dat ze zelfverzekerder worden en meer kansen hebben op een vaste baan. Dus uiteindelijk zien we ook vaak dat buiten Tempo om, na verloop van tijd, deze mensen ook weer een vaste baan krijgen bij een organisatie. Verder werken we ook nauw samen met de DPL hier op Aruba. We proberen ook informatie aan elkaar uit te wisselen, zodat we ook gezamenlijk aan de slag kunnen om deze groep op Aruba aan het werk te helpen. Tenzij aan een vaste baan of tijdelijke participatie in de arbeidsmarkt. Dentro de pouco, Tempo Aruba lo assina representante que lo tem como meta para criar uma plataforma na onde lo sinta na mesa com o governo de Aruba para de forma aqui você virar na preocupação. Verder hopen we dat de minister heel snel gaat starten met het uitgifte van de vergunningen, de uitzendvergunningen. En daarnaast ook het hele controlebeleid ook gaat uitvoeren. Want wij merken, sinds de nieuwe wet is ingegaan, dat er nog niet echt controle is. En dat er nog geen uitzendvergunning is afgegeven aan niet één bureau. De voornemens zijn er wel, maar wij merken dat er nog steeds niet volgens de wet wordt gewerkt. En uiteindelijk heeft Tempo er ook last van. Hè? We hebben oneerlijke concurrentie. En dat is in het verleden ook al zo geweest toen er helemaal geen wetgeving was. Maar wij merken eigenlijk dat het nu nog wat erger is geworden. Omdat er wel een nieuwe wet is, maar er is nog geen controle op de nieuwe wet. Dus iedereen kan nog steeds eigenlijk zijn gang gaan. En dat vinden we heel vervelend. En ook alle berichten die we heel vaak in de media horen over uitzendbureaus, alle klachten die er zijn, et cetera. Ja, dat horen wij ook dagelijks. Wij krijgen ook dagelijks hier uitzendkrachten of contractors van andere collega's in de markt die hier komen met hun vragen en met hun opmerkingen. En dat vinden we heel vervelend, want uiteindelijk is het heel slecht voor de naam van onze branche. We willen eigenlijk goede diensten leveren en dat we echt iets betekenen hier voor de samenleving. Para Notícia Noche, Rosendo Wever. Ora toque aspecto nan quella innovo ta incluir por tu nota com algum ponto nan que tu considerar como extremo. O pensamento general tá que ela innovo tem subana positivo para que uitzendkrachten nan, pero também tu nota que o aspecto de controle ainda não está tomando lugar. Essa que tu considerar como algo questionável para o motivo aqui.
tanto para introducir una ley que tiene como meta para proteger a krachten, pero que no te va a controlar para instancias del gobierno si verdaderamente está cumpliendo con la ley estipulada.